Up to You Foundation over recyclen. Open dag bij het conservatorium. En het boek De Lotusbloem uitgebeeld. Goedenavond, welkom bij een nieuwe aflevering van het Jeugdjournaal. Bijna overal op straat kan je vuil vinden. Petflessen, plastic zakken en ander soort vuil. Allemaal vervuiling door mensen. Up to You Foundation gaat daarom naar scholen om de kinderen bewust te maken waarom je geen vuil op straat moet gooien. Wie kan het lezen? Up to You Foundation. Op Oost-Rembrandtsgracht was er vandaag een korte workshop over milieuvervuiling in Suriname. Up to You Foundation is gericht op kinderen eigenlijk van de basisschool te leren over plastic en in het bijzonder plastic afval. Dus wat wij doen eigenlijk op de basisscholen hier op OS Drambrandersgracht is dat wij een workshop geven aan leerlingen van de 4e, de 5e en de 6e klas wat betreft plastic. Plastic vervuiling en eigenlijk de consequenties van verkeerde plastic afval, zeg maar. De leerlingen kregen een opdracht om een recycle poster te maken met plastic zakken, doppen, plastic bekers en gescheurd papier. Deze mini-opdracht is één van de doelen die ze hebben, namelijk kinderen bewust maken over milieuvervuiling. Ik ben heel blij dat er andere mensen wat waren gekomen. Het is ook leuk. Dan plakken we zoveel andere dingen. We gaan recyclen. Het is ook leuk om deze dingen te doen. Dus los van de doelstelling dat we proberen met de jeugd eigenlijk zoveel mogelijk bezig te zijn, proberen we ook zoveel mogelijk clean-ups te doen in Suriname. Dus wij doen de clean-ups, maar we proberen ook van de andere kant, dus van de other side of the perspective, proberen ook de kinderen vooral erop te wijzen dat ze een beetje die gedragsverandering moeten implementeren, want wij kunnen niet eeuwig schoonmaken. Het moet ook een beetje van beide kanten komen. Dus daar proberen we eigenlijk van beide kanten een beetje het probleem op te lossen wat plastic waste betreft in Suriname. Voor Up to You Foundation is de actie van milieuvervuiling nog belangrijker dan de bewustwording. Maar waarom is dat? Dus eigenlijk, ik zeg altijd, we aimen niet echt op bewustwording alleen. We aimen eigenlijk echt op gedragsverandering. Want het is me opgevallen bij heel veel scholen, bij heel veel jongeren en volwassenen uiteraard ook, dat de bewustwording van milieuvervuiling, die is er al, maar die gedragsverandering moet eigenlijk nog een beetje komen. Dus iedereen is er bewust van dat milieuvervuiling niet goed is voor het milieu en dat plastic afval niet goed is, maar er is nog niet echt actie en initiatief om er zelf voor te zorgen dat de mensen het zelf niet doen. Dus daarom hebben we specifiek gericht op deze leeftijden, van de 4e, 5e, 6e klas, ongeveer vanaf 19 tot en met 13, 14, op eigenlijk een beetje het persoonlijk maken en een beetje die gedragsverandering daarin proberen te implementeren. Al zijn er plekken die zo rommelig zijn, al zijn er plekken waar je zegt van nou weet je, er is zoveel rommel al, wat voor toegevoegde waarde heeft nog één plastic zakje? Hou het voor jezelf. Hou je afval inderdaad zoveel mogelijk bij je. En als je thuis bent, gooi het thuis in de ton. Of gooi het ergens waar je een ton ziet. We zijn allemaal wel bewust van dat Suriname niet zoveel tonnen op straat heeft. Dus het is moeilijk inderdaad om zoveel vuil bij je te houden. Maar probeer toch een beetje initiatief te nemen om het voor jezelf te houden. En wanneer je thuis bent, weg te houden. Ik doe mijn best om Suriname dan schoon te houden voor jullie. Als jullie jullie best doen om ook een beetje een steentje bij te dragen wat dat betreft. Het is fijn dat de kinderen een workshop hebben gehad over milieuvervuiling en wat we eraan kunnen doen. Maar het probleem speelt al zo lang dat we kort kunnen zijn. Gooi geen vuil op straat en ruim je troep op. We hebben maar één wereld.
Een conservatorium is een speciale school waar je kunt leren over muziek en podiumkunsten. Hier kun je muziekinstrumenten leren bespelen, zingen en meer ontdekken over de magie van muziek. Het is een geweldige plek voor mensen die van muziek houden en hun talenten willen ontwikkelen. In Suriname hebben wij er ook één. Gisteren waren we op hun open dag. Mijn naam is Rashidi Sanchez en ik ben zangdocent aan het Conservatorium van Suriname. Vandaag is de open dag van het Conservatorium van Suriname. En hierbij worden de studierichtingen, verschillende studierichtingen gepresenteerd aan het publiek. Op het conservatorium kun je kiezen uit drie richtingen. Muziek lesgeven, artiest of uitvoerend muzikus worden of muziektechnicus worden. Elke richting biedt unieke kansen om je passie voor muziek te volgen en je vaardigheden te ontwikkelen. Maar je komt er niet zomaar binnen. Je moet bijvoorbeeld één instrument kunnen bespelen. Dit is wel natuurlijk een opleiding die je... Het is een bacheloropleiding, dus dit kan je pas studeren als je een middelbare opleiding al hebt. Dus het is eigenlijk een voor verdere studie. Dus niet echt voor kinderen, het is geen muziekschool. Dus je moet er eigenlijk wel al bezig zijn met een instrument of bezig zijn met zang. Want we gaan niet echt vanaf de basis leren, je moet al een zeker niveau hebben. Hoewel het conservatorium bedoeld is voor meer ervaren mensen, is het toch goed om een instrument op te pakken of je bezig te houden met muziek. Zeker vind ik muziek heel belangrijk voor kinderen, omdat het stofjes in je hoofd stimuleert die je gelukkig maken en die je tot een beter mens maken. Indra Hu heeft een nieuw boek. Het kinderboek is tweetalig en muzikaal. Om het zo dicht mogelijk bij de kinderen te brengen, heeft zij vandaag een voorleesochtend gehouden op openbare school Tourtonne 3. Kamal Kipoel, de lotusbloem. Bahut din pahile, ek jawan mali raha, jol ek gulusai, op haraf rani khat kanker raha. Een maand geleden was er een jonge tuinman die werkte voor een... Zoals je hoort is het boek in het Sarnami en het Nederlands. Ik ben Maharani, maar goed karmen. De kinderen krijgen niet alleen een voorproefje van het boek, ze mogen ook karakters in het boek spelen. Namelijk de tuinman en de koningin met een dubbel leven. Roepen laten! En nog voor de tuinman iets kon zeggen, sprak de gemene koning een toverspreuk uit. Leugenaar, je vertelt leugens en voor straks zal ik jou omtoveren. En bij het verhaal in het boek hoort ook een liedje. Wij vroegen de kinderen waar het verhaal over gaat. Het gaat over een gemene koningin en een tuinman. En een keertje is die koningin de teen geslagen, denk ik, bij een zwarte bank. Ze ging twee keer luid roepen voor die tuinman, maar die tuinman heeft er niet gehoord. En dan had zij gezegd, ik ging twee keer op jou roepen, maar je had me eens niet gehoord. En dan had hij gezegd, ik had je niet gehoord. En dan was ze zo boos geworden dat zij had hem getoverd in een lotusbloem. Wil je de rest weten, dan moet je het zelf lezen. Want lezen zelf vinden ze net zo belangrijk als het hele verhaal niet verklappen. Het is goed om te lezen, want het gaat je slimmer maken. Want wanneer je ouder wordt, ga je het nodig hebben.
En je leert echt veel ervan. Dat het goed is voor je hersenen. Het heeft geschiedenis. Ja, je moet lezen. Goed gezegd, dankjewel Janice. Ik ben een kikker nu. En meteen veranderde de tuinman in een lotusbloem. Ben jij benieuwd of de tuinman weer mens wordt? Zoek dan het boek De Lotusbloem van Indra Hu op. En dat was het voor deze aflevering. Bedankt voor het kijken. Een prettige avond verder. Goedenavond.